We hebben veel nieuws over de coalitiecrisis en beginnen met het bericht dat Zita en de KEM de coalitie steunen. Zoals bekend heeft gisteren een crisis plaatsgevonden binnen de coalitie. De partij PNP heeft zich uit de coalitie getrokken. Dat gebeurde nadat alle parlementsleden van de MFK een brief hadden ondertekend dat ze 2 collega's van de PNP niet meer vertrouwden. Sheldry Ossepa en Gwendol Merselina. En als gevolg daarvan heeft de PNP gezegd, dan trekken wij ons terug uit de coalitie. Maar vanochtend meldde de Extra dat alles erop wijst dat het kabinet Pisas weer voldoende steun heeft in het parlement. Gisteren trok de PNP zich terug. Vandaag is duidelijk geworden dat Zita Jezus Leitu, onafhankelijk parlementariër, en de fractie van de KEM, 1 zetel, het kabinet steunen. En daarmee zijn er 11 statenleden die de coalitie steunen en dat is een meerderheid in het parlement. Dat is bevestigd door de voorzitter van de MFK en tevens onderwijsminister Sitré van Heidoren. Hij zegt dat de steun van deze 2 partijen bevestigd is. De volgende stap is dat er kandidaten moeten komen voor de ministersposten namens deze 2 partijen en dat die door de screeningsperiode moeten komen. Extra heeft informatie gekregen waaruit blijkt dat KEM de portefeuille van SOAW krijgt en Zita Jezus Leitu de portefeuille van MEO, maar dat is nog niet bevestigd. We houden u op de hoogte, maar in ieder geval benadrukt Van Heidoren dat er geen sprake is van kabinet Pisas 3, maar een herstructurering van het kabinet dat de komende 7 maanden door kan regeren tot